Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht grote prijsverschillen in supermarkt. Dat blijkt uit een onderzoek dat de Consumentenstichting heeft gedaan. In de periode van 15 tot en met 20 oktober hebben ze 17 verschillende supermarkten op Curaçao bezocht om de prijzen te noteren van bijna 100 producten binnen de categorieën vlees, fruit en groente. Er is een overzicht gemaakt en een prijslijst om de consumenten te helpen bij het maken van bewuste aankopen. Er zijn grote verschillen geconstateerd. Zo kost een kilo schouderham bij Van den Twil ruim 42 Caribische gulden, terwijl dezelfde hoeveelheid bij Esperamos 18,75 kost. Dat is een verschil van bijna 24 gulden. Ander opvallend voorbeeld is een kilo ossenstaart. Die kost bij Luna Park bijna 27 gulden. En bij Mangusa Rio en Mangusa Hyper slechts 12 gulden per kilo. En dat is volgens de Consumentenbond goed om te weten dat er zulke grote verschillen zijn op de website van de Consumentenbond. Kunt u de hele prijslijst nalopen. Minister Middelhoff wil de zoo in december openen. Gisteren bracht minister Roderick Middelhoff, hij is minister van Economische Ontwikkeling en van Gezondheid, Natuur en Milieu, een bezoek aan Curaçao Zoo. Om te zien hoe het gaat met de dieren. Ze waren eerder in slechte staat aangetroffen omdat ze geen voedsel hadden gekregen. Het is natuurlijk een overgang van een nieuw bestuur bij de zoo, stopzetten van de subsidie van het ministerie. Maar volgens de minister wordt er nu hard gewerkt om te zorgen dat degenen die de dieren niet hebben gevoed, dus mogelijk schuldig zijn aan mishandeling, kunnen worden vervolgd. En tegelijkertijd wordt er hard gewerkt dat het park in december weer zijn deuren voor het publiek zal openen. De minister legde uit dat er dit jaar 42 dieren zijn gestorven, waardoor de zoo praktisch zonder dieren is komen te zitten. Wie daarvoor verantwoordelijk is, dat wordt uitgezocht. Maar de stichting die verantwoordelijk was voor het beheer van het park ontving tot eind oktober nog geld, maar zorgde volgens de minister niet goed voor de dieren. Daarom is het contract per 4 november afgelopen. Wordt er op een andere manier met de dieren omgegaan en hoopt hij dat binnenkort de zoo weer voor het publiek op Curaçao open gaat. Meer inkomsten door betere service, dat zegt Wim Nijdam. Hij is onderzoeker en hij heeft op eigen titel een bericht geschreven dat in de afgelopen periode meer belastinginkomsten zijn behaald door de Curaçaose Belastingdienst omdat het beter functioneert. Nijdam ondersteunt het management van de dienst en hij schreef gisteren dat er onlangs een rapport is gepubliceerd door het Internationaal Monetair Fonds. En dat onderzoek toont aan dat landen met een sterke belastingdienst meer inkomsten genereren zonder dat de tarieven hoeven te stijgen. Voor Curaçao betekent dit een structurele stijging van ongeveer 18 miljoen gulden per jaar aan omzetbelasting, dankzij een beter functionerende dienst. En premier Pisas die zegt dat de situatie bij de landsontvanger is gestabiliseerd. De minister-president Gilmar Pik Pisas heeft gisteren overleg gehad met de Nederlandse staatssecretaris van Koninkrijksrelaties Eddy van Marem. Daarbij is onder andere gesproken over de landsontvanger, over de Belastingdienst. We hadden net het bericht van Wim Nijdam dat er een betere service is, maar de afgelopen periode hebben we natuurlijk vaker berichten gehoord over de ruzie tussen de toenmalige minister van Financiën en het hoofd van de Belastingdienst, Alfonso Trona. Maar volgens Pisas, in overleg met de Nederlandse staatssecretaris, is de situatie gestabiliseerd nadat de regering maatregelen heeft genomen. Nederland heeft nog aangeboden om Curaçao personele ondersteuning te bieden bij lopend justitiële onderzoek als dat nodig is. En dat heeft Pisas is daar nog verder niet op ingegaan, maar heeft het wel ter kennisgeving aangenomen. Veel statenleden begrijpen begroting niet, dat zegt Suzy Camelia Roemer, de voormalig minister-president van de Nederlandse Antillen. Ze was ook minister op Curaçao en ze is nu van de partij MAN-PIN, benadrukte gisteren in de vergadering van het parlement dat de begroting al tientallen jaren een punt van zorg is, omdat veel bestuurders en parlementariërs de begroting niet begrijpen en de bevolking evenmin. Ze bracht het ter sprake tijdens een bespreking met de Algemene Rekenkamer in de Staten en vroeg aan de Rekenkamer of zij bereid zijn een traject te starten
Bijvoorbeeld met korte video's op radio, televisie, in kranten, aandacht op Facebook, om uit te leggen wat de begroting van het land eigenlijk inhoudt. Het is namelijk de belangrijkste wet van het land, aldus Suzy Camelia Reumer. CBS waarschuwt voor valse enquêteurs. Er gaan berichten rond dat het Centraal Bureau voor de Statistiek op Curaçao in gevaar is, tenminste, dat zich mensen voordoen als enquêteurs. En het CBS benadrukt dat als mensen aan de deur verschijnen, dat er dan gekeken kan worden of iemand daadwerkelijk een enquêteur is, ja of nee. En dat komt onder meer door de officiële badge, waarbij naam en foto staan, ondertekend door de directeur van het CBS, maar ook dat ze een hesje of een ander document dragen met de logo van de organisatie. Daarnaast zegt het CBS, geef nooit persoonlijke informatie aan iemand die beweert namens het CBS te werken zonder legitimatie. Bij twijfel kunnen mensen contact opnemen met het CBS via 724-1802 of WhatsApp op 520-2227. En CBS begint met de conjunctuurenquête 2025. En omdat deze enquête nu begint, is het interessant om te weten dat mensen voorzichtig moeten zijn als er enquêteurs voor de deur staan. Maar die conjunctuurenquête gaat over het verzamelen van actuele informatie over bedrijven en de economische situatie op het eiland. Er was een conjunctuurenquête 2024 gehouden en daaruit blijkt dat het vertrouwen van bedrijven in de toekomst op Curaçao is gestegen. Niet groot, maar het is gestegen van 73 naar 75%. Ondernemers gaven aan dat het economisch vertrouwen in 2024 stabiel was en dat hun mening over het investeringsklimaat is verbeterd. Dus er wordt veel gecontroleerd, maar kijk uit met wie je praat. We gaan even naar een break. Vida te Mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen in Nederland, want daar is door een groep Caribische en Surinaamse studenten de organisatie BRASA opgericht. Een groep studenten aan de Hogeschool Rotterdam heeft dat gedaan. En de organisatie is ontstaan uit interesse voor de studenten dat zij een goede tijd in Nederland hebben. Vooral voor degenen die zonder familie in Nederland wonen. En het is de bedoeling dat ze op die manier een omgeving creëren waarbij Caribische studenten, dus uit de Antillen, voormalig Antillen, naar Aruba en Suriname, beter hun weg in Nederland kunnen vinden. Ook als er problemen zijn, dat ze makkelijker daarom hulp kunnen vragen. En op die manier niet alleen een stressvolle periode te hebben tijdens de studie, maar ook een fijne en leuke tijd. Collega Makozani Willems sprak met het bestuur. En het bestuur bestaat uit Shanti de la Cruz en Jurgen Jacinta. En de voorzitter is Jimmy Eduards en die hoort u hier.
Ik ben Jimmy Eduards. Ik ben student op Hogeschool Rotterdam, studierichting bouwkunde. Ik ben nu de voorzitter van Brassa. Wij zijn een studentenvereniging, erkende Hogeschool Rotterdam. En bij ons kunnen universiteitsstudenten, hbo-studenten, zowel mbo-studenten aansluiten. En wij willen een community creëren voor zowel de studenten van het Caribisch gebied en Suriname, zodat ze kunnen verbinden met elkaar, met cultuur en elkaar ondersteunen in de journey hier in Nederland. Brassa is formeel, gaan we zeg maar nu pas beginnen. Einde van deze maand gaan we onze akte tekenen bij de notaris. Maar de voorbereiding naar hiertoe is eind vorig jaar begonnen met de gesprekken van er is een behoefte om studenten samen te brengen, om studenten te ondersteunen. Een warm gevoel geven van je bent ver van huis, maar je hebt wel een familie hier. Niet een biologische familie, maar mensen met wie je kan omgaan. We zagen die behoefte vanuit de Hogeschool Rotterdam, die zijn met een initiatief gekomen en toen hebben we het opgepakt om ermee te starten. En ja, nu zijn we begonnen. Ja. Hoe zijn jullie eigenlijk op het naam gekomen? De naam Brassa, we zijn zeg maar, ik ben van Suriname en ik heb gehoord van Brassa betekent zowel in Suriname als in Papiaments hetzelfde. Het is gewoon een knuffel geven. Ja. Dus toen zei van dit is een goede manier om die verbinding te brengen, om elkaar ook met één woord te begrijpen. Als je zegt Brassa in Suriname is het een knuffel. Als je zegt Brassa in Curaçao van Aruba is het ook een knuffel. Papiaments is het ook een knuffel. Dus vandaar, dit is een goede naam om te gebruiken. Premier Pisas aanwezig bij groundbreaking. Dat gebeurde gisteren. Daar hield hij een toespraak tijdens de eerste steenlegging van het project Lakeview Residence, de RIF San Marie. Ik zeg gisteren, maar het was eerder deze week dat Pisas daar aanwezig was. Het is een mooie investering voor Bandabouw en naar verwachting zal het 200 banen creëren tijdens de bouwfase en 60 vaste banen na voltooiing van het project. Maar Pisas is vooral blij dat er wordt gebouwd in Bandabouw en dat er tegelijkertijd ruimte is voor de natuur. Het gaat om een duurzaam project en met behoud van natuur en cultuur is dat heel goed voor Curaçao. Dan naar Nederland. D66 kiest Hera Dijk als woordvoerder Koninkrijksrelaties. Op haar 46e verjaardag werd ze aangewezen als woordvoerder. En zij kwam in de Kamer als nummer 18 op de kandidatenlijst van D66. Ze heeft veel stemmen gekregen, ook hier van de eilanden. Ze heeft veel interesse ook voor de eilanden getoond. En vindt het een grote eer om voorzitter te worden, woordvoerder te worden namens de Partij van Koninkrijksrelaties. Dus daar zullen we meer over horen. Dan gaan we naar Surinaams nieuws, want Ronald Venetiaan is overleden. Surinaamse oud-president Ronald Venetiaan is woensdag op 89-jarige leeftijd overleden. Hij leidde Suriname in totaal 15 jaar en staat bekend om zijn inspanning om van Suriname een democratie te maken. Hij was al lange tijd ziek en het presidentschap van Venetiaan, daar wordt nu weer naar teruggekeken. Wordt vooral gewaardeerd omdat hij de rechtsstaat wilde beschermen. Zo beperkt hij onder meer de macht van het staatsleger. En dan nog internationaal nieuws. In Brazilië is het een komen van wereldleiders. Ook de Nederlandse premier Dick Schoof is aanwezig. Maar er zijn meer mensen die in het Braziliaanse Amazonegebied bijeenkomen. En die wereldleiders komen bijeen in een poging om te laten zien dat klimaatverandering nog steeds een grote topprioriteit is. De Verenigde Staten die boycotten de bijeenkomst. Want president Donald Trump noemt klimaatwetenschap oplichterij. Niettemin zijn er meer dan 50 staatshoofden en regeringsleiders die naar Belém gaan. U ziet op de beelden de Braziliaanse president verschillende van hen ontvangen. Zoals de Britse premier Keir Starmer, de Franse president Emmanuel Macron. Die zijn aanwezig en er wordt gesproken over een klimaatakkoord. Het is niet de bedoeling dat er een nieuw akkoord komt, maar men wil vooral een duidelijk signaal afgeven dat landen de strijd tegen klimaatverandering blijven steunen, ondanks de onzekerheid in de wereld en ondanks de boycott van Amerika. We houden het voor u in de gaten. Dit was het belangrijkste nieuws. We zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Beste, tot ziens.